Hoe viel dat om hier nog voor de tweede keer wedstrijd te staan? Hartstikke leuk. Want het weer tweeling echt een groot succes. Dus het verbaasde me net dat we nou weer een keer mochten. En ik vind echt dat mensen die het opzien hebben, want het is nou, we gaan nieuwe spelers erin. Die moeten echt gewoon wegkomen, want er zit echt wel nuanceverschillen in. En mensen die er net zien hadden, er ben er echt nog een hele soort, omdat het een hele protesteert tweeling. Ja, die gaan nou de kans om weg te gaan. Zij is zwanger geworden, zij is verstoten door haar vader toen zij terugkwam hier in de buurt. En vervolgens heeft haar vader gezegd, ga, je hoort niet meer bij ons. Maar je behoort bij hun. Ik vind natuurlijk dat ik de lekkerste rol ga. Ja, ik ben een bisschop, dus Hildegard uit Keulen. En ik ga een heel harem non in mijn klooster, maar die broek ik net zo dat het christendom ze eigenlijk broeken mat, zeg maar zeggen. Dus ja, ik verkracht ze ook. En hele leuke rol. En dan wordt hij een zwanger. Dan wordt het verhaal uiteindelijk een koer. Dus Alroen uit de Friese stam, die is zwanger en die versteert ik uit mijn klooster, zeg maar. En dan moet ze op eigen voeten staan en dan komt ze Bonifatius in. Nou ja, dan gebeurt er van alles. We hoopten uiteindelijk na het eerste jaar al dat we vorig jaar zouden herhalen. Heeft een jaar tussen gezeten, het was ook hier recessie. Dus ik ben heel blij dat dit keer wel doorgaat. Het is gewoon een prachtige productie. Het voelt super goed. Het is heel fijn dat we nu een soort van zijn begonnen. Dus door deze middag zijn er alweer wat mensen die zijn kunnen komen kijken. En wij hebben eventjes onze scènes voor het publiek kunnen doen. En ik heb voor het eerst in het Fries gezongen. Dus dat was ook heel leuk, maar ook heel spannend. Dus het is heel fijn dat we nu zijn begonnen. Nou ja, ze deed het fantastisch. Maar ja, af en toe dan hammer Siep en ik als nationalisten hammer we op haar Friese tekst. Het is eigen alleen maar net eigen. Minder Duits, weet je wel? Want vlees en bloed, ja, sorry, dat pikken we hier net. Dus vlees en bloed, maar Lis pikt dat op en dat wordt fantastisch. Maar echt, zonder Teun en Siep had ik dit niet kunnen doen. En ook Sjoek heeft mij geholpen, dus ik heb... de week voordat we zijn gaan repeteren heb ik een voice memo gekregen waarop het was ingesproken en uiteindelijk hier hebben Siep en Teun maar iedere keer zo nee, je moet bijvoorbeeld, ik zei eerst heid, dus meer H-A-I en dat moest heid zijn, weet je wel, dus dan trekken ze me iedere keer zo terug en dan, dus zo is dat een beetje gegaan. Laat ik het zo zeggen, Fries vind ik wel een van de mooiste talen om naar te luisteren. En inmiddels kan ik het redelijk verstaan. En Teun Plantenga, onder andere, die legt het ook heel graag uit. En het is nogal puriteins en hoe je dat dan moet doen. Maar er zijn ook wel weer meningsverschillen over. Dus ook dat krijg ik dan mee. Want Siep spreekt het dan net weer iets anders dan Teun. En, ja, maar ja, aan alles kan ik horen, het is een taal op zichzelf. En dan kan ik proberen om te verstaan, maar laat los.